naar de stad? Ja. Oh, ik zou eens kijken naar die taam te vragen als het van de media met mij naar de film wordt. Nou, ik zit vanmiddag al naar de film daar. Gist alleen? Of gist morgen? Nee, ik geef mijn André. André? Of was het dat je? Nee, wat dan? Alcoholijn? Slaanderij. Slaanderij? Henk en Nurk. Zullen jullie ook naar de première van Aukje van de Jong? Ja, daar gaan we inderdaad heen. Dat klopt. Dat wordt leuk, hoop ik. En libbert het wat in het dorp, de film? Ja, er hangen overal posters hangen er. En, het heeft natuurlijk in de krant gestaan gisteren. Dus ja, er zijn genoeg mensen die het erover hebben. Ja, iedereen heeft het erover, hè? Ja. We gingen juist om biljarten. Zit de man ik nog even bij. We zijn, nou, ik heb er Joen ik net eventjes zien. Hè? Dan geven we even als hieltje en de zitten van een chameleon. Nou? De film Aukje is een spannende detective over een jong famke uit een vredig dorp dat belutsen rekt bij een moord in de grote stad. Het hele project heeft meer dan 7 jaar worden. Ja, ik ben er nog in boksen en bij mijn huid. En ik speel toneel op dat moment. Dus ik denk ik wel een beetje maar die achterliggende gedachten. En toen ben Pieter en Jan bij me kwamen. En die hebben me vregen. Take 4. Hij had hij zin Oh, het is zelfs nog een keer. Zij het ook nog? Geen wut meer door die vent. Nee, vanzelfs net. Daar maak ik het wel aan. Ik denk van 16 tot een jaar of 20, 21 ik wil opnames hebben maken. En ja, daarna hebben ze toch echt heel veel ontknipt met plakkenwest, muziekregelie, wat kan wel, wat kan net. Want het is natuurlijk een amateurfilm. En dus het vloog eigenlijk voorbij. Het wie samen voorbij, denk ik wel zo in heel leven. Hoe wie dat voor jou dan? Want kerst het hier net voor je of samen is wel hetzelfde. Aukje bloeien. Ja, ik had er net heel erg bij stilstoen en dacht ze van oké, nou maak ik heel lang niks meer om in hier te doen. Uiteindelijk word ik ouder, dus je verhoor je toch echt wel een beetje. Dus nee, dat weet ik net heel echt een probleem. Zo'n hele Jerlien zagen we die film van Bernlef, van de chameleon. En toen dachten we stiekem van nou, dat is een beetje amateuristisch. Dus misschien kunnen we het wel wat beter. En dat was een beetje het uitgangspunt van... toen ben we bij elkaar zitten gegaan, met z'n vieren. En toen hebben we, gingen wij het verhaal betrachten. Ga je nog reacties krijgen van Bernlef? Ik jette via dat er op de site wat reageert hier. Nou ja, van dan is het misschien wel heel aardig dat hij komt. Dus ik heb contact zocht en hij zoekt proberen om van nieuw op de première te komen. En dat vinden we wel heel leuk. Want ja, dan kun je het er even over hebben wat nou beter is, of wat we bedoelen wat beter koen, of misschien net. Dus ja, hij joeg heel duidelijk aan, hij zei van ja, we hebben 24.000 bezoekers lutsen. En Safia, moet je eerst nog komen? Nou ja, daar heeft er wel een beetje gelijk om. Dat ik al in, of zo? Dat ik meer dan horen, hè? Maar het is beter had de chameleon. Dat denken wij van wel, ja. Nou, vinden wij beter acteerd en met name de oergang tussen de verschillende scènes vinden wij beter. Goeie. Goeie. Ja. Hallo. Tegen Kuppers. Ja, feest. Tegen Kuppers. Ja. Je meent dat je met beter kon dan zus, nou? Ja. Dat vonden we dan wel even schijn eigenlijk. Dat ben we hier even, dat weet ik in ieder geval. Ja, het mooie dat er even is. Dan kun je het er even aan hebben. Ja, nou? Was het film eerst zien? Voor de slaangjes of... In school, daar ben ik binnen. Nog mij het leven op zijn best. Als een grote waar betekent. Zwaar is vader veilig nest. Hé, dat wie dat bij anderen bent van kan. Kom op. We binnen wel vanzelf benijd. Wat voest van de film? Ah, geweldig. Ja, dat was hartstikke leuk. Ik vond het heel mooi gedaan.
Als ik zo'n film maakte, moest ik net voor me horen in ieder geval. Ik vond het echt geweldig. Nou, wat voel je van het resultaat? Ja, geweldig. Echt een verrassing, hè? Heel bijzonder echt wel, want je zit emotioneel als crew steeds maar. En je hebt het natuurlijk al je mooi maken, maar zoals een titling. En dat al die stikken en zo mooi in je geheel mee wordt, dat heb ik wel heel verrassend toe, hè? Nou teken, vertel, wat vond je ervan? Nou, ik mag wel zeggen dat dit wel de beste Friese detective is die ik ooit jongen heb. Wij hadden misschien wel de beste Friese chameleonfilm maken, de beste chameleonfilm. Maar dit is echt een fantastische mooie film. Alleen ik snap nou net helemaal hoe het oud is. Wie had het nou dien? Nou, dat willen we graag bereiken. Meestal blijven zitten, helemaal verbaasd van, ja, is dit het al? Ja. Want de eerste denk dat Durke die in het, maar dan is het toch, dan krijg ik een overwinning. Oh ja, maar we weten het nou helemaal niet meer natuurlijk. Hè? Nee, is het nou Durke of is het oudje? Nee, maar dat let niet meer. Oké. Ik ga morgen naar de politie. Jou mezelf om van de moord op André. Toch? Ik denk dat dat het beste is.